Heel het land keek live mee toen verpleeghuismedewerker Senna El-Khadiri uit Eindhoven als eerste Nederlander het coronavaccin kreeg. Inmiddels hebben bijna 164.000 Nederlanders die prik gehad. En nu was de aandacht opnieuw op Senna gericht, want ze kreeg namelijk haar tweede prik. Nou, hij zit er weer in. Ja. Ja. Hoe ging het dit keer? Ja, goed. Het zit erop voor mij. Ik kan dit hoofdstuk afsluiten. En het gevoel wat ik heb, ja, dat kan ik niet beschrijven in woorden. En dat we straks gewoon meerdere mensen de tweede prik hebben. En dat we op kunnen bouwen naar dat we hier vanaf kunnen straks. Maar dat gaat nog wel even duren. Iedereen moet twee prikken krijgen. Maar die tweede prik is voor veel mensen uitgesteld. Zo kunnen meer mensen de eerste prik ontvangen. En er is nog een ander probleem. Er zijn nog niet genoeg vaccins. Ja, als GGD zijn wij afhankelijk natuurlijk van wat er geleverd wordt aan vaccins. Wat wij ook als GGD krijgen. En datgene wat wij krijgen als GGD, wat we kunnen inplannen, die vaccins kunnen we zetten. En inmiddels zijn er al een hoop prikken gezet. Ook door Wies. Zij had de eer om voor het oog van alle camera's de eerste prik bij Senna te zetten. Hoeveel heb ik er gezet in deze 3 weken? Ik denk 400, 500. Ja, hoeveel gaan er nog volgen? Heel veel. Heel veel. We zijn nog wel even bezig. Ja, absoluut. Ja, daar zijn we voor. En de GGD West-Brabant komt met een waarschuwing over het vaccineren. Ouderen in de regio worden lastiggevallen door nep-GGD-medewerkers die langs de deuren gaan. En ouderen willen laten betalen voor een coronaprik. Het gaat dus om oplichters. Meer erover leest u op onze site en in de app.